De leeuw is bij eend aan het jagen. Ja, hij zit nu bij de rand, ja. Ja! Zo, serieus, hij heeft hem gewoon. Man. Moet ik dit dan eens laten zien? Nou, mag wel. Jeetje. Hij heeft hem gewoon, joh. Eend gevangen. Zo, hé. Leeuw. De vrouwtjes zijn de jager. De mannetje dat is de jager. Ja, de eend die is nu in de bek van de leeuw. Heb je dat op film? Ik heb het op film, ja, staan alles. Vet bijzonder. Wow. Hè? Hij leeft gewoon nog. Hoe kan dat? Nou, dit is echt bizar gewoon. Heb je dat helemaal op film? Ja. Hoe kan dat? Hè? Nee! Hoor je dat? Nee. Ja, hij wil nu weg. Leuk, maar geen van Zo, hé. we krijgen gewoon een show. Dat is de boerderij. Dat is...